Hallo lieve mensen, daar ben ik weer voor een nieuwe koorles. Ik heb er weer zin in, hopelijk jullie ook. Laten we meteen aan de slag gaan en dan zal ik zo meteen vertellen wat we verder gaan doen deze les. Ga klaarstaan, dan gaan we ons uitrekken. Armen omhoog, op de tenen gaan staan en wieg als een boom in de wind. Juist, armen naar beneden. Draai eventjes je hoofd naar beneden. Naar je linkerschouder. Weer terug naar je borst. Naar je rechterschouder. En dit doen we zo even een paar keer op en neer in stilte. Voel wat er gebeurt in je nek. Maar forceer niks. En kom weer mooi recht staan. Draai we met de schouders. Even tegelijk. En dan naar achteren. En nog een keer tegelijk. Til ze op en laat ze vallen. Ja, dus maak er een geluid bij. Nog een keer, laat ze vallen. Goed. Zorg dat je mooi op twee benen staat, dat je knieën gebogen zijn. En dan gaan we even hoepelen. En de andere kant op. Oké, zorg dat je weer mooi in het midden terechtkomt. Sta weer stevig op je benen. Kijk even of je schouders goed hangen, of je hoofd mooi recht op je lijf staat. En dan wil ik jullie nu vragen om in te ademen en dan op een hele krachtige F uitademen. Zo snel mogelijk dat je geen lucht meer hebt. Komt-ie. Hou vast. Kan nog een beetje uit. En los. En zoals je wel merkt, ook al ben ik helemaal uitgeademd, toch kan ik nog steeds iets zeggen tegen jullie. Dat betekent dat er altijd nog een soort restlucht achterblijft in onze longen. Wat helemaal goed is natuurlijk, want je wil niet meteen van je stokje gaan. Maar daarom doen we eventjes dat extra puffje. Nou, nog een keertje. Een adem in en uit. Doe ondertussen je handen op je buik. Mooi zo bij je navel. Hou vast nog steeds. En los. En voel hoe de lucht zich in je lijf vult, zeg maar. Dan ga ik nu zitten bij de piano. We beginnen met deze oefening. En dit is geen coronaproof oefening, dus doe hem niet te dicht bij andere mensen in de buurt. Komt-ie, samen. Volgende. Zonder mij. En dan doen we hem nu op v. Dan voel je dat je lippen goed trillen. En eigenlijk is het een beetje zo dat bij een V de boventanden tegen de onderlip aankomen. Voel dat maar eens. En dan is er een klein gaatje tussen je lippen in. Maar je moet hem wel heel ontspannen doen, anders kan de lucht niet goed erlangs. Zonder mij. Nog eentje. Laatste. Goed, dan doen we nu vanaf waar we net waren. Jullie. Zingen.
Zorg ervoor dat je vooral veel lucht geeft en niet gaat drukken op het strot. Tijd voor de hoogte nu. Opnieuw. Goed zo, gaan we een half yoger. Zing maar met mij mee. Op de A. En gaan we eventjes weer naar beneden. Ja. Oké, okay, doen we nog heel even kort deze. Hop, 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 hop. Super. Volgens mij zijn we wel weer warm nu, hè? Ja, wat we vandaag gaan doen. We beginnen zo met nog snel even wat leuke liedjes zingen. Dus we beginnen eerst met Shalom Chaverim. En dan zingen we daarna nog het mooie lied Under the Stone. En vervolgens, als we daarmee klaar zijn, want die horen nog een beetje bij het inzingen, gaan we verder met het repertoire. Vandaag heb ik gekozen voor de liederen Colors of the Wind van de film Pocahontas. En daarnaast voor Per te dimenso giubilo.
Dus Colors of the Wind is van Cervanto en Per te dimenso. Jubilo is van Leti Cantando. En beide liederen zal ik in de mail ook even sturen voor als je de muziek niet hebt. Zodat je eventueel, als je het leuk vindt, ook met het tweede gedeelte mee kunt zingen. Dan gaan we verder met Shalom Chaverim. Ik zet de muziek hier neer voor diegenen die hem niet helemaal uit hun hoofd kennen. Komt-ie. Is altijd fijn om even te zingen, hè? Dan gaan we nu nog even een mooie inzinger doen en dat is deze. Colors of the Wind. Dit lied hebben we al lang niet gezongen. Althans, jullie hebben dit al lang niet gezongen. Ik vind het zo'n mooi lied dat ik het graag weer een keertje wil updaten met jullie. Zodat we dat na de zomer hopelijk ook weer eens een keertje echt in het echt in een uitvoering kunnen zingen. Daarom beginnen we vandaag gewoon eens met het studeren van de melodielijn. Zodat iedereen weer weet hoe die melodie gaat, hoe die voelt, waar de moeilijkheden zitten in de ritmes. En ook wat ook best moeilijk is in dit lied, is dat er heel veel grote sprongen zitten. Vooral van heel laag naar de middenstem. Waar ik ook voor wil zorgen is dat jullie niet gaan drukken op de stem omdat je zo laag zingt. Dus wij zijn geen musicalzangers en dat willen we ook helemaal niet worden. Dus we zingen gewoon lekker met een ontspannen strot. Nou, het lied begint een beetje zo. You think you own whatever land you land on. We doen hem gewoon nog één keertje. You think you own whatever land you land on. Dus je hoort, je hebt twee keer echt een hele lage toon. En daarna zit je fijn in je middengebied te zingen. Wat in principe heel ontspannen kan klinken. Dus ik wil niet te veel zware stemmen. You think you own whatever. Alsjeblieft niet zo. You think you own whatever land you land on.
darling, you can claim. Nou, zonder mij. We doen hem nog een keer. Goed, deze twee zinnen achter elkaar. Zing met mij mee. You think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. Zing hem eens zonder mij, deze twee achter elkaar. Komt-ie. En dan gaat hij zo verder. But I know every rock and tree and creature. Nog een keer, zing met mij mee. But I know every rock and tree and creature. Let erop, hè. Er zit elke keer in elke zin, zo ongeveer, zit er wel ergens een keer zo'n grappig ritme. En die is bij hier, tree and creature. Jullie. Zo verder. Has a life, has a spirit, has a name. Zingen we mee. Ik zing hem nog één keer voor. Has a life, has a spirit, has a name. In dit stukje zitten heel veel gekke sprongetjes. Eenmaal in je gehoor zijn ze niet gek meer. Maar als je ze niet in je gehoor hebt, dan moet je ze echt eventjes oefenen. Dus mocht je het moeilijk vinden, doe dit zinnetje gewoon een paar keer extra. Nou, zing met mij mee. Has a life, has a spirit, has a name. Jullie? En dan doen we nu. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. Komt-ie. Zing met mij mee. But I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. En dan gaat hij verder met de melodie die we al kennen. You think. Kijk maar eens even of je mee kunt zingen. You think the only people who are people are the people who look and think like you. Nou, en daar gaat hij dus weer een klein beetje een andere kant op. En dan zijn er natuurlijk tekstdingen die anders zijn. Ik zing de eerste zin. You think the only people who are people even voor. Jullie zingen hem na. You think the only people who are people. Jullie. En gaat hij verder. Are the people who look and think like you. Jullie. Deze twee achter elkaar. Zing mee met de piano. You think, komt-ie, 1, 2. You think the only people are people are the people who look and think like you. En dan gaat hij zo verder. But if you walk the footsteps of a stranger, you'll learn things you never. If you walk the footsteps of a stranger, you learn things you never knew, you never knew. De eerste zin. But if you walk the footsteps of a stranger. But if you walk the footsteps of a stranger. Jullie? Oké, dan gaat hij verder. You learn things you never knew.
mee. You learn things you never knew, you never knew. Nog een keer, want deze is best wel een beetje gek. You learn things you never knew, you never knew. Zonder mij. Oké. Doe hem even van. You think the only people who are people are the people who look and think like you. Komt-ie. Dus dit is de begintoon. You think. Zing dan maar mee. You think the only people who are people are the people who look and think like you. Dames en heren, vanaf het begin. Ik zing met jullie mee. Dus dit is de begintoon, hè? You think. Komt-ie. 3, 4. You think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim. But I know every rock and tree. Allemaal. En weet je wat we doen? Volgende week pakken we deze gewoon. En dan gaan we alle partijen leren, want hij is zo mooi. En dan kijken we gewoon even hoe ver we komen. Dan gaan we nu verder met Per te dimenso giubilo. Uit Lucia di Lammermoor van Donizetti. Ik heb gekeken in de map van Leti Cantando en kwam een dergelijk lied tegen, wat er veel op lijkt qua tekst dan eigenlijk, en het is uit dezelfde opera. Maar dit is net een beetje anders, dit is namelijk de finale van de tweede acte. En het is een hele leuke melodie die we lekker met z'n allen samen kunnen zingen zonder andere partijen. Daarom vond ik het fijn om daar vandaag even met jullie aan te werken. Dus probeer hem zo snel mogelijk met me op te pikken. Hij klinkt zo. Mogen jullie hem zingen? Zing maar na. Per te dimenso giubilo. Jullie. Nog een keer. Nou, zingen we nog een keer samen. Per te dimenso giubilo. En dan gaat hij zo verder. Tutto se viva intorno. Jullie? En je ziet, die torno staat een mooi boogje bij. En mag je aan elkaar verbinden. Dus tutto se viva intorno. Goed, die twee achter elkaar. Zing mee met de piano. Vediamo rinascere. Die gaat zo. Per te vediamo rinascere. Bekende melodie, hè? Jullie. Ik zet even mijn muziek anders, zodat ik het beter kan lezen. En ook naar jullie kan kijken af en toe. Komt-ie. Goed, volgende zin. Della speranza il giorno.
Ik zing hem voor. Della speranza il giorno. Jullie? Nog een keer. We doen deze twee achter elkaar. Per te vediamo rinascere della speranza il giorno. Zing maar met mij. Per te vediamo rinascere della speranza il giorno. We doen het nog een keer vanaf het begin. Zing mee. Per te di mezzo giubilo. Tutto si viva intorno. Per te vediamo rinascere della speranza il giorno. Hoe ging die? Ik zing even niet mee. Maar ik moet wel tussendoor bladeren. Sorry daarvoor. Komt-ie. Een stukje wat net een beetje moeilijker wordt. En die gaat zo. Quella mi sta di guida. Tekst. Quella mi sta di guida. Quella mi sta di guida. Quella mi sta di guida. Dus er is een qui, een mi sta di guida. Dus daar zit een g, een g en een q. Horen jullie dat? Qui la mi sta di guida. Ti guida, moet ik zeggen. En dan de volgende zin is. Qui ti conduce amore. Ti conduce amore. Oké. Okay. Qui la mi sta di guida. Jullie? Nog een keer. Qui la mi sta di guida. En de volgende zin gaat zo. Qui mi conduce amore. Er zitten veel sprongen in, hè? Jullie? Nog een keer. Oké, okay, samen. Qui mi conduce amore. Nou doen we hem vanaf qui la mi sta di guida. Qui la mi sta. Zing dan maar mee. Qui la mi sta di guida. Qui mi conduce amore. Goed zo. Dan gaat hij nog zo verder. Tutto sa viva intorno. Tutto sa viva intorno. Tutto sa viva intorno. En dan qui ti conduce amore. Dezelfde tekst die als we net al hadden, hè? Dus tutto sa viva intorno. Jullie? En dan gaat hij zo verder. Let op, er zijn moeilijke noten. Qui ti conduce amore. Nog een keer. Qui conduce amore. En als het al lukt, zing je met mij mee, oké? Qui ti conduce amore. Nog een keer. Qui ti conduce amore. Jullie? Qui ti conduce amore. Nou, vanaf tutto sa viva intorno. Qui ti conduce amore. Vanaf qui la mi sta di guida. Qui la mi sta di guida. Qui mi conduce amore. Tutto sa viva intorno.
Nou, doe hem nog een keertje vanaf het begin. Ik zal proberen zoveel mogelijk mee te spelen op de piano, maar ik ben niet echt een goede pianist. Dat was het voor vandaag, wat betreft deze les. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het meedoen. Volgende week gaan we dus verder met Colors of the Wind. En dan zingen we die gewoon met z'n allen. Gaan we eventjes aan de verschillende partijen zingen. Want volgens mij is die voor alle zangers leuk om te doen. Wil je mij trouwens wat extra energie geven voor een volgende koorles? Dan kun je een kopje koffie voor me kopen. Ik zal de link daarvoor in de beschrijving van deze video zetten. Ik lust wel lekker een kopje koffie. Drinken we er samen een? Dank jullie wel en tot volgende week. Daag!